workshop Blue Eyes, Brown Eyes was intens. Het ondergaan van die sessie is echt zo essentieel voor het besef dat je uitsluiting zo systematisch tegenkomt in elke situatie die je maar kan verzinnen. Ik heb in die workshop, in die sessie, een bepaalde rol genomen. En misschien ben ik daar wel voorbij gegaan aan mensen die daar heel anders in stonden. En dat heeft me aan het denken gezet. Over dat ik beter misschien mag luisteren en kijken naar de mensen die ik dan om me heen heb in een bepaalde setting, in een bepaalde groep, met een bepaalde context. En dat had ik helemaal niet door tijdens die sessie, maar pas daarna ben ik gaan denken, oh, maar wacht, niet iedereen denkt hetzelfde als ik. Er zijn ook mensen die heel anders reageren en misschien daar hele andere gedachten over hebben. En die zijn net zo waardevol als die van mij. Maar wat ik er ook wel echt uit mee heb genomen is wel van, hé, je moet juist die verbinding opzoeken. Samen sta je sterker. En ook al ben je in een positie waar je niet de macht hebt, kan je wel door andere mensen aan je te verbinden en die verbinding op te zoeken, wel een statement maken tegen degene die de macht heeft. Wat mij ook heel erg opviel als critical friend bij Musea Bekende Kleuren is dat de deelnemers heel erg voor open stonden om het te ervaren. En specifiek sommige individuen, sommige deelnemers, die kozen er ook echt voor om dat ongemak op te zoeken. Omdat een van die deelnemers ook tegen mij zei, toen ik vroeg, goh, wil je anders niet meelopen, want diegene stond op de gang. Nee, ik wil dit gewoon ervaren, ik wil dit meemaken. En dat vergt echt heel veel moed om dat aan te durven gaan. In het algemeen deze workshop, maar dit hele traject van Museum Bekende Kleur heeft mij echt veel meer bewust gemaakt van nou ja, waar we hier over praten en denken met elkaar. Veel meer dan ik me vooraf had kunnen beseffen. Ja.